Friesland, wie het oude weekend op werkelijk alle fronten de mindere van Rotterdam. Zowel Heerenveen als Cambuur kregen een echt pak slaag. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Jongens. Jongen. Is de treurige troef. Jongen, hoe is het mogelijk? Jongens, wat is dit toch een ellende. Huilen is voor jou te laat, ik kom niet meer. In de 16 meter Namli en dan het doelpunt. Wat een doelpunt. Het is 1-0 voor de Rotterdammers, want dat er dan toch een doelpunt vallen. Want dan moet hij voor de Rotterdammers vallen, want die weer volle better. Dat je mij bedrogen hebt, het is te laat. Maar dan passen en een doelpunt. Jongen. Bijzonder. Oh, en dan ploft hij direct nog in. Dan ploft direct nog een doelpunt in. Jongens. Wat is dit toch een ellende. Szymanski, het is werkelijk van een treurigheid deze minuten. Bij Kitolano doelpunt, ja. Jongen, hoe is het mogelijk? Van Krooi, ja. Oh. De treurigheid troef. Dit zijn dus dingen die gebeuren bij een ploeg die het onder ons zit. Het is 3-0 voor Feyenoord. En het doelpunt is bakken terug Kelvin McIntosh, de centrale verdediger van Cambuur. Nou ja, ik hoop dat de heren er wel een beetje nog toe hebben. Welkom bij de Sportcast. Geert van Tunen, Andor Faber Jongen. Geert Jelle de Vries. Geert Jelle, mooi is de best. Ja, dankjewel. Meskerp. Meskerp. Ja? Nou, ja, ik wil direct wel beginnen met een opmerking. Want, Zeg het maar. Nou, Zeg het je bent net zo inclusief hier bij Omroep Friesland. Want ik heb alleen maar jongen. Ja, maar ja, weet je wat de Zit ik pest vooral is? niet op de tribune? Meisje mag ook niet meer, Geert Jelle. Nee, Dan moeten nee. we roepen, och, mensje. Ja, dat wil net. Nee, dat wil net. Nee. Dat wil net. Nee, misschien heeft ze wel gelijk in Geert. Maar Cambuur verliest, Heerenveen verliest. Ja. Wordt het opbouwende kritiek of wordt het zeggen? Nee, we zijn altijd van het opbouwen hier, vind ik. En je moet de goede dingen eruit halen. Alleen nog, ik hier even bij een oor wie kan je zitten. Dan kunnen we wat makkelijker praten misschien. Ja. Dat is lang ziek. Even een vraagje jongens, want Kees van Wonderen die had al zijn spelers vregen, Aroen of Vlien Wiekal, van op hoeveel punten zij denken dat Heerenveen uiteindelijk eindigt zal aan het einde van de rit. Ze hadden nu 38, er zijn nog 4 wedstrijden te gaan. Nou, Geert Jelle, Emmen thuis, Heerenveen Emmen, hoeveel punten leveren dat op? Ian, 1 puntje. Dan NEC uit. die verliezen ze. Oei, dan Excelsior thuis. Die winnen ze. PSV uit. Die verliezen ze. En dan Go Ahead Eagles thuis. Die winnen ze weer. Die winnen ze. Dan komen er dus zo'n punten bij. Ze hadden nou 38, dan kom je op 44. Kunnen de heren in mijn leven? Ja, ik sluit me volledig om bij deze analyse Ja? van Andor? Geert Jelle. Ja, ik denk dat ze de NEC juist thuis wie net zo denderend kun je maar een beetje geluk kun je nog een puntje pakken. In principe Emmen thuis. Dus het zal, laten we het zeggen, 44 minimaal. Minimaal. Ja. Nou goed, ja, je zit een beetje op dezelfde lijn als Kees van Wonderen. Die zei zelf ook van, ik zag altijd een soort beren op het dik. Maar de spelers wie een stuk positiever. Die toch, 48, 49, gewoon zelfs 50. Maar dat wie voor de wedstrijd in Sparta, hè? Ja, nou, Dat wie van de wedstrijd in Sparta. Ja. Ja, goed. Geert, 3-0 verliezen. En Ja. toch gaan we het woonskip jet. ja, precies, want Kelvin McIntosh scoorde voor het eerst Ja, in het Cambuurstadion. Maar hij deed het wel in eigen goal. Ja. Dat is natuurlijk ziet er wel goed bij. Ja, het weer wat een rare bal. Want die keeper die pakt hem en die komt mooi effect erom. En die bal die kringelt wat en hij krijgt hem op een kop in. Hij krijgt het weer krijgt een biljartbal. Weet je wel? Hij is tegeneffect. Tegeneffect. Ja, zonde. Ja. Spietig. Want Hij speelde wel als je aardig Ander wedstrijd. niks ziet op de tribune en anders zei nog tegen mij, ik vind die McIntosh toch, hij doet weinig verkeerd. Tot dat moment. Dat zei ik voor de goal. Zei hij voor de goal. Ja. Hier die nooit zezen man. Maar nee, maar dat vond ik ook wel. Hij voetbalde best wel goed. En wij zeiden van McIntosh, ja, hij is net snel genoeg en dit, maar hij heeft wel gevoel voor positie, hè, Van Hanegem zei toch altijd, je doet hem snel niet, je moet gewoon op tijd starten. Precies, ja. En je moet er op een goede plek staan. En dat had hij toch wel een beetje als zijn kont hingen. Hè? Ja. Ja. En Maar als een Arsenal, wedstrijd is het makkelijker, hè? Ik bedoel, Feyenoord is de bovenliggende partij. Ja. Dus dan speel je altijd een beetje achteruit. Ja. Zodat hij spelen moet, en Skoflien heeft het er ook wel zo rond volgens mij, dat hij spelen moet met een hele veld in zijn reg. Ja, dan wordt het moeilijk voor hem. Ja. Als zulke wedstrijden is er nou gewoon een van de beste verdedigers. Ja, vind ik ook. Ja. ja. Maar dat Dus is- Heerenveen, dan of wordt het- Cambuur moet gewoon met hem terug in, ook in de KKD? Ik denk dat er daar volle moeilijker krijgt, omdat je dan vaak de betere ploeg binnen. En dan speel je gewoon maar 40, 50 meter in je reg.
En daar krijgt hij het lastig. Dus Ja. ja, ik weet net of dat een reden wezen kennen om te zeggen van hey, wij gaan van verjonging. Ik denk dat sowieso, dat je nou op een punt staat in Cambuur, die gaat het denk ik net meer redden. Nee. Dus je moet opbouwen gaan. En je moet daar werken naar rentree in de Eredivisie. En dat nou hoe hier is, hoeveel 2 hier. Maar goed, daar met z'n nou mee aan de gang. Ja. Nou, we komen op het punt dat er nou... dit is wel duidelijk, dit hebben ze net meer. Dat weten ze zelf weg. Ze moeten alleen formeel net zeggen, maar ze weten het wel. Dat mooi net van Ulte. Nee, zo werkt het in de sportverhaal. Je zei ze net voordat je degradeert binnen, zie je net een speler of een trainer zeggen, ja, we redden het niet meer. Die houden nooit op. Die had ik bij de sport, zeg maar zeggen. Maar wij weet ik beter. Maar en dan moest je echt opbouwend denken. En dan moest je daar een goede mix krijgen tussen toch wat routine en jonge talent. Ze moeten weer opsnorren bij jonge Maar AZ wat of vind zo. je hem van de keuze van Ulte dat die komen is? Hoe lang is er hier nou, Jelle hier? November, die is. november Hij is is er nog ongesteld. vlak Ja. voor het WK is hij komen. Toch? Ja, Denk ik, toen is een paar weken vakantie gehad, dus hij is sinds maar in december is er uiteindelijk bij Cambuur. Nou, de heren een keer wel verklappen die me vaak een beetje mild. Maar ik zorg gewoon die gezicht Geert Jelle door is wat minder mild. Nou, volgens mij is Ulte een hele goede trainer. Vat commandier. Om iets del te zetten, om iets op te bouwen. Maar ik snapte de keuze toen ze kwam, Jelle, maar Ulte snapte ik absoluut net. Dan denk ik van ja, als je wat er ziet, Henk de Jong valt fut. Er moest iets teweeggebracht worden. En dat is totaal net gebeurd. Ze zijn eigenlijk gewoon rustig teruggegaan op het spoor waarop ze zitten. Dat ging net goed. Gaat nog steeds net goed. En dan denk ik van ja, toen op dat moment vond ik het een hele rare keuze. Daar hier, Maar wat hier is toch dan? Ik heb pleidooi gehouden van Dick Advocaat. Maar Hoon was Nou, mijn deel. Maar nou ja, als je het Frits Korbach effect, om dat even te nemen, zou ook iets hier gebeuren moeten. Ja, En ja. daar heb ik net direct een naam bij. Maar ik vond Georges Ulte, het is geen crisismanager. Volgens mij is het inhoudelijk een hele goede trainer. het is een En, opbouwtrainer. nou ja, volgens mij is er heel goed in zijn vak. Alleen er moest iets gebeuren wat net volgens de standaarden wie. En dat kon hij net teweeg brengen. Maar het is ik net zo dat Cambuur, natuurlijk de eerste seizoenshelft wie min. Maar het wie net dat Cambuur al op een stritlengte efterstand stieren. En met wat versterkingen in de winterstop, die het uiteindelijk aan binnen wil te let natuurlijk. Ja, Maar neem eens in je versterking. Nou, ik vind Johnson had onnodig dat hij een versterking is. Als je vergelijkt met wat er stier. Want Tom Boer en Ulrikes die hebben dit seizoen net een hele soort goede wedstrijden spelen. Dat is een versterking. Ik vind voorlid bij Vlaag en Shen een versterking te wezen. Voor vind ik versterking, ja. Ja, maar Mahi, die had het net Shen litten. Nee, maar waarom die ophellen? Die wie net fit. Nee, dat had ik een Gokwest. En die is onnodig net goed uitpakt. Nee. Dat wie eigenlijk wel een beetje tragisch. Dat je dus een speler hebt die je redden had en die net fit is. En waarvan je weet dat die heeft wel een week of zo is nodig om op niveau te komen. Nou ja, Dan zo binnen wel meer voorbeelden, toch? Verkeerde keus. Van de Waterbiegelix, dat wie de absolute top Ja. opkeep aan het begin van dit seizoen. En die had het absoluut net weer makken. Zo'n toon. Ja, oké, maar dan heet nog oer het begin van het seizoen. En dat is een jongen waarvan wij alle jaar dachten van dat is van Cambuur een hele goeie. Ja. Nou, dat komt er net helemaal uit. Dat ken Dat ik komt er gebeuren. helemaal niet uit. Maar als je, toen Mahi kwam, als je Jochen meestal vregen, of het zien meestal vregen, dan zei ze Jochen van slechte keus. En dat wie bij Van der Water net zo. Nee, dat klopt. Dus Nee. qua technisch beleid zei ik van, ik vind Ulte rare keuze toen er kwam. Ik hier het logisch vond dat ze toen zeiden van, voor hier kiezen wij voor Ulte. Maar voor het komende jaar hier gebeurt er wat oors. Dus dat vond ik technisch een rare keuze. En dan zulke spelers als Mahi Helly, ja, dan denk ik van, ja, goed, Jilt dan ik maar gelijk Ja, in het wetter. achter het woonskip. Nee, maar, in het wetter, want dan Ja. zei mijn huid altijd, dan heeft in elk geval de kringen nog. ja. Toch? Hey, Aasen, Geert, een nieuwe rubriek. Want hebben we een nieuwe rubriek? Ja, dat wisten ze toch? Want dan zoekt het eigenlijk op vakantie, maar dan Ja. heeft die vakantie uitsteld vanwege die nieuwe rubriek in de podcast. Ja, dat is ik zo. Ja, Ja, toch? ja, nee, ik heb correct een bij het koffiezetapparaat staan. Dus, Net de volle verklap, hè? Nee, niks zegt niks. Goed jongens, we hebben eerst een paar stellingen. En dan kunnen we er letter altijd nog weer op waarom komen. En ik begin met die Geert Jelle. Heerenveen had neer te zieken in de play-offs. Daar heb ik wel wat twijfels over, want ik vind op zich dat ze wel een goede ploeg hebben. Maar ja, nood we het oude de week aan de wedstrijd jongen hebben, heb ik wel... Dus Dus hebben we- ingriepen de boer. Ja, nou, ja, precies. Dus maar ze gewoon ja of nee zeggen. Hebben ze wat te zieken in de play-offs, ja of nee? Ja, Ze hebben wel wat te zieken. Dus Oké. dan is het antwoord op de stelling. Nee.
Nee. Nee, Oh. want er zit er een ontkenning in. Ja, hè? dat is Dat een is ontkenning. weer. Dat is een dubbele ontkenning, is een bevestiging. Ja. Ja. Andor, Ja. Cambuur speelt het komend weekend weer een cruciale finaletje in Volendam. Dus ze zullen wel weer verliezen. Wat is de stelling? De eerste? Waarom nee de komma? Nee, de komma. Dus ze zullen wel weer verliezen. Ja. Ja, oké. Zo, het is helemaal net zo moeilijk. Geert, van mijn pensioen promoveert Cambuur weer naar de Eredivisie. Ik ben al met pensioen. Oh, Maar dan bedoelst dat zolang ik hier nog wat omheuker in, Nou ja, in precies. principe nog een bijdrage te leveren aan de Friese hoe lang is dat nog? Dat kan jaren duren. Want, Oh, dat dat weet is ik dan wel. wel Dat een weet ik het het wel. zou een hobby worden, dus ik denk. Dus ja, jongen. Ja, natuurlijk. wees. Ja, Oké. wees. Ik, Ben je lekker kwaad antwoorden? Dus, ja, dat is heel goed. Dat is een goede rubriek, hè? Ik denk even vlugger terug in deze rubriek. Ja. De laatste is weer van Geert Jelle. Ferry de Haan als algemeen directeur. Dat wie ik mijn eerste kaart. nee. Nee. Want, wie wil die eerste kaart? Nou, die hebben we dus wat langer op in, hè? Ja, no mooit wel. Nou, mooit wel. Ja. Nee, wat wie mijn eerste kaar, daar heb ik geen namen bij, maar wel een type. En om even op Ferry de Haan weer om te komen, laten we gelijk de discussie maar omgaan. Ik snap net dat je bij een club als Heerenveen, als je een goede technische manager hebben, dat je hem ergens oorsdeel zetten in. Want volgens mij heeft hij in de tijd dat er hier is, het er bewezen dat er best wel goede dingen die in het. En Hij had goede voetballers ophellen en verkocht van een soort yield. ja, Bijvoorbeeld Amisa. en dan denk ik van, hey, als je goed bent in datgene wat je doet, dan moet je net naar een andere positie gaan. En zeker bij een club als Heerenveen. Want ik vind bij Heerenveen is de belangrijkste positie technisch manager. Net de voorzitter, dat is van minder belang. Een trainer is denk ik van minder belang. Technisch manager is bij Heerenveen belangrijkste van de hele club. En waarom? Omdat hij zwaartje maat van Zwarte Cijfers? Ja, dat is de enige redding die er is. Ik bedoel, je moet een goede jeugdopleiding hebben en je met KP en je met verkepie. Nou, dat luidt alle jaar in het takenpakket van de technisch manager. Hij doet erbij, hè? Dat snap ik al hij net. gaat het er nou bij dwan. Dus daarom is mijn mening van, is dat een goede keuze? Nee, ik vind geen goede keuze. Nee, want vrienden Wieke ziet Kees Rosemond hier aan tafel. En die zei hier in deze uitzending van... Ik heb jou er pittige jaren erbij hongen. En Ferry pakt er doodleuk nog even een extra takenpakket bij. Dus misschien valt het denk ik wel een beetje mooi met Kees Rosemond. Ja, nou, ik denk het net. Ik denk dat hij echt wel oeren maken heeft en dat het een zwiere functie voor hem geweest is. Ik denk dat er misschien ik wel wat onderschatten hier. Want het is ook net zo dat die dossiers nou oplost binnen wat hij met Wanden Nee, staat. alle draaien net. Nijsquad Award, de stadion Sportstad. hier, maar Sportstad. Dat beding die erin terug. En dat het is miljoenenverlies. het miljoenenverlies. En daar komt dan inderdaad nog een algemeen directeur. En je stelt net nog een naar je technisch manager aan. Wie was toen zeist, dat is misschien wel de belangrijkste pion uit die hele organisatie. Ik snap net dat. Nou ja, als je Ferry de Haan omstelt, oké, maar dat je dan net een oor omstellen. Nou, Ferry de Haan is denk ik, doet er benaderen wie het hij zou en ik wil graag algemeen directeur worden. Hij wie dat ek, hè? Hij wie dat ik. En nou eerder tijdelijk eerder technische directeur of manager. Hoe heet het Manager. bij Ja. Heerenveen? Hij wie technisch manager. Manager en hij wordt nou algemeen directeur. Het is voor hem natuurlijk. Hij wil het graag. het is wel Voor een hem is het een promotie. promotie. Het is voor hem een promotie. Je alleen mag nog- ik promotie maak je toch in de organisatie? Zeker. Maar nou is het de vraag dus. En die vraag Maar de vraag stelt is, doet de Geert Jelle. organisatie daar goed aan? Precies. Ik vind dat de Dat organisatie vind ik daar niet. net goed om Nee, doet. nee. En ik denk van de continuïteit dat het zeker net goed is. Maar goed, dat is mijn mening. En ik denk dat je als voorzitter, als algemeen directeur, dat er een oortype komen moest. Maar dat is mijn optiek. En wat voor type dan? Ja, meer maar Friese roots. Ja, ja. En dat zal wel bij een heel soort mensen zal dat een beetje banaal klinken en zeggen van ja, wat een onzin. Ik vind Heerenveen het Sjenlitten in de oude ronde tegen hier waarom te vallen op een grote achterbaan, een eigen identiteit, Friese club. En sinds de laatste jaren is het een van de safale clubs. Ja, nou, er binnen natuurlijk Ze een soort onderscheiden mensen zich nou, net. nee, er binnen een soort mensen in de top, die komen al van Boeten. Kees Rosemond, nou ja, die had dan misschien nog wel een verliezen in Friesland. Maar je weet het in Bergen bijvoorbeeld. Ferry de Haan komt uit Rotterdam. Daar weet ik mij nog wat te heugen. Daar heeft ik wel eens een keer in beeld West als opvolger van Luc IJzinga. Toch? Bij Heerenveen. Nou, dat is inmiddels Safali Lien. Ja, maar hoe serieus wie dat toen? Nee, wie net serieus. Maar daar is hij wel onbeen.
Ik heb me net onbeen. Zij die vregen. Ze hebben ik net vregen. Nou, hoe wist het dan een beeld West? Er waren om mij praten binnen de organisatie toch een aantal mensen. En dat hier direct maar zien dat ik regelmatig op tussenstoel zie het. En mijn voetbalverleden en dat ik een Fries ben. Maar verder is dat net hoe praten. Dus het is net serieus geweest, omdat ze toen ik al redelijk gauw naar Kees Rosemond schakelen binnen. Alleen nog, ik vind wel, als voorzitter van Heerenveen, dan ben je het boegbeeld en je moet zwaar van de grote lijn. En inhoudelijk, technisch moet er een goede man zitten, financieel moet er een goede man zitten. Maar als voorzitter ben je het gezicht van de club. En daar hier ik wel... Het gaat om een directeursfunctie. Er zit nog een voorzitter, Ja, de directeursfunctie. Nou ja, goed, wij nemen het al directeur, voorzitter. Dat komt door Riemer, omdat hij dat dat komt van Riemer. Ja. Dus daar komt dat bij. Dus die boegbeelden, we hebben het er wel eens vaker over gewoon Van der Herik bij Feyenoord, Riemer, hier is die man bij Twente, Munsterman. Munsterman. Nou, hij mindere mate, maar vooral Heracles Almelo. Jan Smit van de Smit. club die het ergens voor stien en die iets uitstrielen van wat die club iets strielen woe, zeg maar zeggen. Ja, en die clubs komen er steeds minder. En dat is steeds minder. Ja, maar zou je het zo nog leuk vinden? Maar precies, dat Is er nog altijd die ambitie? Maar dan wist je toch technisch directeur van Heerenveen? Nee, want ik ben net op technische vlak ben ik goed invoerd in de voetbalwereld. Nee, maar als algemeen directeur hien ze daar misschien wel vrede Algemeen directeur. Nou, daar hier ik op zich... daar heb ik toen wel eens zo'n uitdacht. Maar nou net meer. Het is nou net meer die ambitie. Nou, het is, de situatie is helemaal verloren, vind ik, bij Heerenveen. En toen wie het altijd nog wel een beetje ziekje. En er is een duidelijke keuze maken toen van Rosemond. En daardoor is die hele club is wel verloren in mijn eigen. En dan denk je van... In positieve zin of in negatieve zin? Nou, in meer zakelijke zin. En dat kan je positief of negatief nemen. Het is oorswurden. Heerenveen is in mijn eigen een van de safvolle clubs nou. En het is net meer de Friese voetbalclub waar iedereen graag heen gaat. Omdat het er zo gezellig is en omdat er zulke leuke mensen zitten. Het is gewoon een van de safvolle clubs. En dat komt toch de koers die het Rosemond inzet heeft? Nou, ik wil dat net op Rosemond zijn konto zetten. Maar wel op het geheel als organisatie. Maar waar verneemt dat om? Ja, waar verneem je dat om? Dat er een heel soort mensen boeten Friesland actief binnen. Hoe er omgang is met mensen die niet heel lang bij de club zitten. Hoe er omgang is met Riemer en met Foppe en met Verbeek. En ik heb wel een soort mensen maar praten is van, ja, dat is op een van die mensen. Dat is absoluut net weer. Alleen nog zij hin toen wel het goeie met de club voor en daar ben ze eigenlijk net uitkomen. Nou, en die club is die kant uitgegaan. En uiteindelijk, de rest van de mensen die er een goed gevoel bij hier, die is eigenlijk een beetje aan de kant zetten. Zo heb ik dat ervaren. En daarom is Heerenveen meer een bedrijf worden als een voetbalclub. Zo zeg ik het. Ja. Maar ik vind dat hij zelf wel wat al te makkelijk aan de kans heeft. Dat is niet geschikt voor technisch directeur. Hij heeft een prachtige voetbalverleden. De is bekend in de wereld. Als het huizen taxeren kiest, kun je spelers taxeren. Zeker. Ja, toch? Bis Keertman, inderdaad. Ja, nee, maar goed, dat soort dingen, daar zie je wel maar redden. Alleen nog, je moet die functie net onderschatten. Want je moet heel goed invoerd wezen in de voetballers die er binnen. En dat is net alleen nog die er in Snitsom rennen, of in Heerenveen, of in Leeuwarden. Maar dat is eigenlijk heel Europa. Ja, maar goed, Etienne Reijnen had ik geen ondervinding en die werd ik technisch directeur bij Cambuur. Ja, oké, maar goed, dan kiezen ze voor iemand die in de opbouw zit en die krijgt uit het voetbal waar komt. En nou ja, bij Cambuur is dat relatief nog wel wat een nieuwe functie die zich daar volledig op richten moet. Die keuze, die snap ik nog. Maar bij Heerenveen, daar moet je toch wel, vind ik, een zwiergewicht hebben. En dat wie Ferry de Haan in mijn eigen wol. Ja. En nou docht hij het erbij. Als dat zo'n pittige functie is, zou je nou eigenlijk dat keer er net een bij doen. Had je echt al algemeen directeur binnen. Ja, het leek het mij onmogelijk om beide goed te doen. Nou, hij wil het eerst ik ongezien. Als hij er letterlijk over een paar maanden achter komt van het is net te combineren, dan hebben ze altijd nog wel zoiets van dan kunnen we er altijd nog wel een technisch manager bij hebben. Maar ja, dan ben je er weer een transferperiode verder. En dan is het seizoen alweer begonnen. Dan is het januari. Ja, maar hij zal ik nooit een stap weer. Waarom dan? Hij zal nou net zeggen, ik wil weer manager. Nee, hij wil het algemeen directeur. En daarom zeg ik als organisatie moet je zeggen van oké, wij hebben goeien op een hele belangrijke positie binnen onze club. Wij gaan die jongen net promoveren. En als hij om salaris gaat, kan je erop praten. Maar hij krijgt nou gewoon een compleet andere functie. Daardoor is denk ik het technische verhaal wordt voor hem steeds moeilijker. Ja, nou ja, die technische Dus man die komt er nou net. Die eerste Orelton, die had hij al bezuinigen.
Als er een technisch manager komt. Ja. Ja. Nou ja, dan heb je als directeur Nee, maar direct een goede nou, als slag. je, ik zei dat je mij ik promoveren binnen een organisatie. Ik bedoelde er eigenlijk ook maar te zeggen. Als hij dit graag wil, als dit zijn ambitie is. En hij zet die ambitie in vervulling in bij Heerenveen. Dan kun ik zeggen van nou ja, dat is dan de realiteit. Als hij dit net krijgt, dan hier die bijvoorbeeld om Hinderschen kennen. Nou, een functie als algemeen directeur elders in het land. En dan ben je kwijt. Ja, dan ben je hem kwijt. Dat is weer. Ik hier een Skoffelien hier ik zelfs verwachtte dat er een Feyenoord ging zoeken. Daar had ik een verleden en daar ziek je zo om een technische man. Maar goed, hij doet nog lekker een paar weken of man eigenlijk al mooi met Kees Rozemond. Hij is misschien ook een beetje het idee gekregen van ze hebben Kees Rozemond het verder gewoon doorheen gedrukt. Nee, want dat wie net om Kees Rozemond om dat te bepalen. Nee, hij die heeft me net maar bemoeid. Nee, maar als hij kost dat maar een dat mooi denk ik ringt. wel. Ja, Maar hij hier formeel... formeel geen invloed op Nee. de procedure. nee, dat net. Nee. Hij zal er wel maar bemoeid. Ja, dat denk ik. Nou ja, dat is logisch. Ik bedoel, die man die zit een collega die het graag willen wil. Ja. En die soort van hij is daar geschikt voor. Dus Ja. tuurlijk. En dat is ik prima, dat jij het ik zei. Alleen het is wel weer... ik denk dat Ferry de Haan binnenkomt is tijdelijk technische man. En daarna algemeen directeur. En dan denk ik van ja... Ja. Ik hou er net zo van op die manier werken. Maar goed, dat is persoonlijk. Zo is het. We gaan even een sprongje maatje naar Cambuur. Want Cambuur die spelen dus in Feyenoord, Andor. En Feyenoord die het een beetje op 60%, zal ik het? Nou, Feyenoord hier wel een volle dikke winnen kennen. Want dat je alle kansen erbij neemt, dan hier het ik wel 6-0 wezen kennen. Dus Cambuur heeft best wel een beetje geluk gehad. Maar ik moet ook eerlijk zeggen dat ik wel een oor Cambuur Sjoenhaus verliezen week in Enschede. Nou, dat klopt sowieso, want hij is zijn ploeg op vrouwen plakken verloren. Precies. Dus hij zou sowieso een oor Hij sowieso nog wel Cambuur Sjoen. Maar ook qua hoe ze spelen, er zit wat meer energie in. Het wie alweer wat... Ja, een beetje positiever als vorige week. Dus, Ze hadden zochter een wedstrijd van te maken. Die indruk hebben we in de eerste helft in Twente nooit gehoord. Nee. Dus, wat wie wel Dus dat is een stijgende lijn Een te pakken. enorm verschil, ja. Maar Tol, Smit, Paulussen en Breij, die waren al je slachtoffers Ja. omdat ze net genoeg meters maatje. Dat wie de reden, toch? dat wie een van de redenen inderdaad dat de opstelling op jouw plak wie is gewaard. Want ze hebben in de data en in de analyse verliezen week zien dat Cambuur dus volle minder roen had als FC Twente. Nou ja, dat moest oors. En op basis daarvan binnen inderdaad wijzigingen ombracht. En degene die het wil roen, die roen wij van je meter. Die rond de verkeerde kant op. Nee, en Paulussen is volle minder een renner als Jamie Jacobs, om maar in te nemen. Dus Dat dat, is geen reden om hier in de Rutte herinneren. nou ja, dat voelen zij je van Wolt. Want ze woenen... Wie eigenlijk het Is dat net item... een film in een wel? Wie eigenlijk het item in zijn praatje naar Boetenta lopen. Ja. Dat maar we hebben. Want lopen kunnen we. Lopen kunnen we altijd. We kunnen geen bal raken, maar lopen kunnen we altijd. We pakken de zeggen Een even beetje bij. gechargeerd. Ja, wat vies toe? Wat vies toe? Dan vies dat geen reden om mensen eruit te herrien. Een keeper die zit er om een baltje in te houden. Zo is En de spelers die met de verzwaring daar geen goals in krijgen en daar een goalmatjes. En ja, zo simpel is het toch? En ze hebben op een gegeven moment uit de data hebben ze hellen van je moet geen voorzetten met jou, want er komen haast geen goals uit. Nee. Dus we hoeven net die beide spelers aan de boetekant te hebben. Die voorzetten die hoeven net die komen, want er komt haast nooit een goal uit. Dan denk ik van ja, we zijn aan het voetballen. Ik van de meesten op de tribune ondergang. En Ja. de meesten, ik vind het toch, het is toch geweldig dat er aan de zijkant een mooie onval is en er komt een voorzet. Ja, maar dit heeft Ulte net betocht. Hè? Dit komt nevens mij uit te koken van Arne Slot en Silke dat Hulshof. is heel goed En die kennen. man die daar nou wel vuur Arne mooi. Want Arne Slot is hier Arne maar Slot en begonnen. Silke Wat die nou werden zei, kampioen van Nederland, jongens. dat komt bij Arne Slotwaai. Die had dat toen eens een keer nauwkeurig analyseerd. Die zei, het moet anders. Wij matten meer door de asvoetbal. De combinatie zie ik op de ronde van de En had ik nog een Feyenoord, die spelen maar twee echte boetens. En dat is de Dus- teruggetrokken voorzet. Dat is een beetje werd zij mij of begoen binnen. Maar dat je de bal net inderdaad heeg op goed Net geluk heeg voor de voor. pot jouwen. Maar Nee, dat maar je hem de- echt berommelen is op Als je de penalty discussie is dat je op basis van data, dat je zeggen moet dat wij geen dingen wil en wij geen dingen net van. Ja. Ja, ik vind data prima, maar uiteindelijk is het een speeltje. Ik heb vroeger, ik was er niet in spelen en dan zou de trainer van Mustrom denken, hij gaat altijd binnen terug. Dat hebben we bij Jong, gaat altijd binnen terug. Eerste bal die te krijgt, wat als dat er Nou, gebeurt? ik denk Boetenom. Ja, Waar wie dat? dat is toch voetbal? Waar wie dat? Ja, dat kan ik net meer herinneren, maar nee, ik heb er geen naam meer. En welke Maar trainer wie het? volgens mij wie het Hamburger. Hamburger? Oké. Ja. Dus maar om maar aan te gaan van ja, het is een spultje en je kan data erbij hellen is Sint-Wurg ik wel belangrijk, maar om derde spelers van had nou de spits te weinig rent, maar hij zit er wat twee in, dan helpt er maar net uit. Nee.
Het wie ik net zei dat die fjouwe spelers alleen nog om die reden eruit hellen binnen. De wien ik een peer, ja, die voelen gewoon door de mand. Verliezen wieken Doke Smit, die het net goed Die wie. willen door die missie Jan werkelijk helemaal verrot spelen. Ja, precies. Nou ja, en Mahi wie weer fitter en nou ja, hij beërgen mij voor en Mahi aan de boetenkant spelers te hebben die het, nou ja, van die momenten voetballers die mij een beetje mazzel toch een actie komen kennen, gevaarlijk willen kennen. Nou ja, dan is Mahi een voetballer die beter in dat plaatsje past als Michael Breij, die het wel vooral van het energie aan en rinnen had. Dus het is net zo dat die fjouwer alleen nog om die reden eruit hellen binnen. Maar het is wel de reden dat een Jacob speler van Paulussen. Ja, ik begreep ook dat Ulte twijfelen het om Joao Virginia weer in de ploeg te brengen ten koste van Robert Ruiter. Wie dat ook op basis van... Nee, net van Rin. Nee. Het had wel een overwaging geweest voor deze wedstrijd. Want Ruiter had natuurlijk de volgende week echt een denderende indruk maken. Nee, dat is de enige keeper die doet met de hand op een reg. Nou ja, dat zo'n Johan denken. Hier juist er ook weer een paar reddingen dat je denkt van hij het hem, maar het zit meer geluk als wie is hierbij. Die bal van Geertruiden op de peel. Ja, jongens. In bal hier wel heel goed. Idrissi op slag van rest. Ja. Maar het had serieus een discussiepunt West in de technische staf om eventueel Virginia er weer op te zetten. Alleen nog uiteindelijk rekken die blessure en Koedi net mij dan. Maar er wordt wel serieus doen, toch? Ja. Het wordt wel een grote wissels, hè? Ja, ze hebben eigenlijk kwalijk mij een vast team spelen. En ik moet zeggen, nou ja, januari, februari zie ik zoiets van je moet daar naar een vast team. Maar dat is natuurlijk ook wel lastig. Als je een Bergsma en een Tol, als ze dan de kans krijgen, ja, dan gewoon keer op keer door de ondergrens zakje. Ja, op een gegeven moment snap ik wil dat je dan die jongens net handhaven kennen. Dat je dan... Nou, Floris Mand, die mag je altijd stemleeuwen. Floris Mand mij altijd stemleeuwen. Ja, dat is ook wel opmerkelijk. Nou, die mag je juist later bij de eerste goal. Ja, behoorlijk. De trainer die gaat natuurlijk ik mooi in datgene wat er op het veld gebeurt. En wat er op het veld gebeurt is wisselvallig. Als je onder ons staat, je hebt altijd pech met de scheidsrechter, je hebt altijd pech met blessures. Dat ik gewoon zei. En daardoor denkt een trainer ik van ja, ik moet nog maar eens een keer wat oors bedenken. Ja. Want ja, verleden week heb ik wel verlen. Als je winnen is het makkelijk. Ja. Dan liet je de 11 staan. Ja. En als je net winnen, en zeker als je onder ons staat, dan ga je elke keer... Je bent te ziek in. En nou ja, tot nu toe had het nou net voelen. En daar ben wel redenen voor. Ik bedoel, de kwaliteit is gewoon ja, matig. Ja, hij wilde een vechtmachine van Maatje, maar dat slag het maar moeite. Nog een gele kaart van Alex Bangura. Dat zeg ik wel een beetje knullig uit, hè? Ja, maar hij wie eruit, hij woerde graag in. Die stom van Bangura. Ja, die jongen stom van hem. Dus hij zit er aan die kant en hij zucht die bal zijn kant op komt. Want hij wie er even niet vanwege een blessure? Hij wie eruit van blessure. Dus hij zit met Harvey Bisschop zit hij daar aan de kant. En dan komt die bal die kant op en hij kan hem net maar inhouden. En hij denkt, ja, die scheidsrechter krijgt de hik, maar ik ga erin. Maar dan mag je me net al even vertellen, want dat ken je toch volle beter zelf? Oh ja. We hebben iets kleers tegen? Jazeker. Als het er nog zelf eens vertellen. Vooruit dan maar. Ik moest voor mijn gevoel best wel lang aan de zijlijn wachten. Ja. En het spel ging al links, rechts. En voor mijn gevoel stond ik daar al een minuut. En op een gegeven moment kwam Paschal, die kwam bijna gewoon 1 tegen 1, 2 tegen 1 spelen. Ik dacht van ja, oké, scheidsgrens, wanneer mag ik erin? En toen nam ik zelf initiatief. Daar ben ik ook wel gewoon zo eerlijk in. Want ik dacht van ja, kom op. Ik wil gewoon graag het veld in. Want het spel ging een keertje naar links. Dus dan denk ik van oké, dan kan ik er via die andere kant gewoon in. Maar goed, de scheids gaf geen seintje. En ik nam zelf initiatief en dat was niet zo slim. Want daarna komt ook nog die goal eruit. En dat is dan gewoon extra zuur. Ja, precies. Dan hebben we de 2-0. Dit zei Alex Bangura. Die had nou een gele kaart. Is kost mooi. Ik net mooi, want je Volendam. Maar die mij een beetje tinken. Die stond toen echt mooi. De ingooi van Gert Kruijs. Wie stond er toen bij? Ja. Ja? Wist je dat nog niet? Of ik dat nog weet. Herman van Dijk wie de scheidsrechter. Herman van Dijk wie de scheidsrechter. En Robin Nelissen wie de spits bij Cambuur. Ja, en die rent er heel nog vrij. En Gert Kruijs die zei, neem gauw die ingooi. Maar dat wordt hem wat te lang. En Gert Kruijs neemt zelf die ingooi. Krijgt de rode kaart. Kregen de rode kaart? Ja, rode kaart. De rode kaart van Herman. Ja. Goed, dat is dan een trainer. Nou ja, Claire, dat vind ik nog wel voor grappig. Maar dit, heel grappig. Uiteindelijk dit verhaal met Bangura is wel heel vervelend. Want nou is het natuurlijk scorst. Ja, zeker. Ja. Dus, maar in hoeverre is en dat vind ik Sint-Wurg ik wel vervelend in het voetbal, dat scheidsrechters die ben boen om regels. Die scheidsrechter hier nou ik zei ze kennen van de Ruud en pas erin dat ik het zees. Dat hier die Oordwaan kennen, zo bedoelst. Ja, en zonder geel. Ja, zeker. Maar daar is blijkbaar geen ruimte meer voor bij de scheidsrechter. Want ze hebben precies is de oudmeten samen hem reageren. Zelfs Bas Nijhuis moest er meer aan houden. Ja, maar dat is toch zonde? Want een scheidsrechter heeft ik geen eigen
invloed meer. Die met dwaan wat hem opdroegen wordt. En ja, dan is iedereen gelijk. Ja, het is toch leuk dat er een scheidsrechter is die ik een beetje het spul onvullen kan. Want daar is voetballen mooi. Nou, neem ze maar op. Nou, nemen ze de Mario van der Ende. Die is daar, Ja, die dat soort jongens. Ja. Uilenberg. Zie je, die hin- Luigen natuurlijk. Luigen wie ik. Daar koest wel maar praten. En op een goede manier. Dat als het eerst van, nou wat moeilijk, dan moest bij mij wezen, want samen wie dat. Maar Ja. dat is wie wel een wisselwerking. En ik vind nou, de persoonlijkheden, dat we het uitroeit. Maar goed, dat hij je geel voor krijgt is terug, toch? Ik bedoel, Het is volgens Hij de be- regels, volgens de is het regels is het terug. terug. ja, maar Ja. Feyenoord is in een onval. Het stiert in je 0 en die bal is aan zijn kant. Hij Ja. stapt het veld in, werd door die onval, onderbrutsen wordt. Ja, dat is toch gewoon een gele Nou, kaart. ik zeg dit weekend ook een pikken dat het publiek een bal gooide Ja, in bij het Utrecht, veld. ja. Ja, bij Utrecht gebeurde dat. Het is eigenlijk een beetje hetzelfde. Ja, daar kan je net op reageren. Daar kun je net op reageren. Nee. Maar ik ben het wel maar in je. Ik bedoel, je kan er niks van zeggen dat er geel jouwt. Alleen nog mijn punt is dat je de persoonlijkheden met de scheidsrechters, dat daar geen romte meer Ik voel vol dat hij lang wachtte om hem weer binnen te Nee, dat leggen. klopt. En hier en daar wat Bangoer. Dus Ik zat op een snapte game dat met wie ongeduld wel, want de bal hij- weer al aan de oren kant. Ja. En hij is hier maar te wachten. Ja, ik snap dat En wel. waarom loopt zoiets bij een scheidsrechter en net bij een grensrechter? Want ze staan altijd bij de grensrechter. Ja. Nou, net als mij met de grensrechter, of de assistent skiesrechter, die jou te teken wanneer hij weer het veld in mooi. Ja, Maar dat wordt dus wat te lang. Van de scheidsrechter. Ja, ja. En als die krijg even een andere kant op zit de hele tijd, dat wie nou dus het geval. Ja, Maar misschien was de de eerste- andere kant. Ja. Die Nijhuis zit uiteindelijk ook met de regen naar hem touw, het grootste part van. Maar eerst met die onval even ommaken weer terug, want Feyenoord wie op dat moment in de Dat onval. weet ik, ja. Nou goed. Ja, Iets zoals, jongens, wat is nou het beste wat Cambuur dwank in? Gewoon jochtje op tak om seizoen? Ja, dat liep het mij handig. Ja, maar Gebeurt als- ook al, ja? Ja? Ja, ze binnen al dwanden. Rijn en Ulte, die hebben al een heel soort contact. Binnen al druk dwanden, maar spelers. Uitziekje van volgend seizoen. Dus daar is de blik echt al op. Ja, want mijn assistent Rob Alflen, want hier is het niet correct hoe data, maar Rob Alflen kan net met computers omgaan, toch? Nee. Nee, dat is wel even een dingetje. Want Bos gaat die mat voort. En dat is degene die nou de analyses maakt en de wedstrijd tarieert. Nou ja, dat gebeurt op een laptop, op een computer. Zien taken met oornaam worden. Alleen nog Alflen, die kan die taken net oornemen, omdat die net handig is bij een computer. Ja, Ulte had ik geen voor. Barto het zien taken, het er geen voor. Dus ja, dat is iets wat... Waarom heeft hij daar geen tijd voor? Nou ja, die sissen dat ze daar geen tijd voor haar. Nee, oké. Nou ja, Lekker sassen. Ik dat, ben natuurlijk... dat is ook zoiets. Daar hebben we het straks eens horen. Dat je wordt in een van de safvolle clubs. Waarom? Omdat iedereen elkaar nadoet. Mhm. Dus zit je weer... Hoe slimmer naar de warming-up te zien, hadden wist het al, hè? Ja, oké, maar hoeveel mensen zitten er op een bank? Ja, Iedereen heeft zijn taak. Dan denk ik van, ja, het zal al wel nodig wezen. Maar in mijn eigen is het net nodig. Nee, maar goed, Denk dus ik ik. wel weer... En nou zeggen ze weer, ja, oké, daar heeft hij geen tijd voor. Ja, wat doet hij de hele wedstrijd aan? Maar als Wat doen al die trainers? maar als hij er geen tijd voor heeft, waarom heeft hij dan een digibet als assistent? Nou, dat kun je inderdaad al vegen. Dat is dan Maar misschien hij net zo bij handig. Bij Maar- Fortuna hè, als hij een wij assistent. weten natuurlijk wel dat Ulte en Robbie Alflen, dat had fjouwen handen op inbuik binnen. Ja. Die kennelijk op blindelings vertrouwen. Net op een computer in elk geval. En net op computer. Maar dus er zit iets in van... Ja, wat mij wel eens een beetje verbaast, dat hij zegt van, nou ja, hij zei, Ulte, ik moet de man hebben die ik blindelings vertrouwen kan, die mij net een mes in de rug steekt. Die dit totaal net om die stoelpoort begint te zeggen. Nee. Dat is Alflen. Dan denk ik, ja, door die ronde dat er wel dan. En wat is dan de reden om te kiezen voor een trainer? Is dat om te zorgen dat hij geen mes in de rug krijgt? Dan is het maar in eigen hachje bezig. Of is dat echt omdat hij wat toevoegt? Ja, ik zou eerlijk zijn, de toevoegde waarde van Alflen net zo. Dat hier Bos gaat ik dwang in. En die kent dus meer, want die kan wel maar die beelden. Die kan wel mij en mijn computer omgaan. Dus hier ze misschien wel zezen met een Alflen in dat kind, want zijn contract erin toch? Maar die hebben maar niet al hier contract. Ja. Ja, wel, maar ik neem aan dat Alflen wel technische invloed heeft tijdens de wedstrijd en bij de trainingen. Ja, dat Ik neem aan dat zijn meerwaarde is. Ja, En ik heb maar in voetbal een soort verstand van voetbal. Ja, hè? Ja. Ja, nee, maar dat zal Dus op dat gebied, alleen nog dan is dat blijkbaar een hele ouderwetse trainer. Nou ja, kennelijk al. En omdat databeelden heel iets belangrijker worden Ja. in het vak. Het is ook een vak, je ontwikkel je ook in een vak.
Dan werkt de oorzaksmakelaar als de 15 jaar verliezen die is. Dat is al. Er zit een ontwikkeling in, er zit een automatisering in, het hele noem maar op. Ik heb dat nog is een wel beter dan bedrijf ik. en daar is het ook al digitaliseerd. Dus Ja, dat bedoel ik maar. Ja. Dus het is volstrekt gedigitaliseerd. Het mocht het niks meer worden met Alphen in de voetballerij. Ken je uit nog Nee, makelaar ik ken niet net in de makelaar. Want, helemaal net in het vee, want dat is ik het Nee, dat is onmogelijk. Onmogelijk. Ja, Onmogelijk. dat kan niet. Jongens, dat brengt Dus- ons bij een nieuwe rubriek. Ah, Ja, ja. daar is hij. Een nieuwe rubriek. ja, Want zeker. we willen toch een beetje fleur brengen in deze uitsturing. Cambuur Tuurlijk. verliest, Heerenveen verliest. De uitslagen die help je al je net. En ja, we drinken natuurlijk geregeld een bakje koffie. Een keer bij de omroep, Doek, denk ik. En dan steer je bij de koffieautomaat. En wat krijg je dan? Dan krijg je dus de laatste roddels. De laatste roddels. En ja, het wordt tijd voor uw eigen juice-rubriekje, denk ik. Juice, wist je wat het is? Ja, Geert? jongen, jongen, op de voet, jongen, op de voet. Yvonne Koldermeijer is ongelooflijk populair. Ja, en nou goed, het mooie oerlog in. Uit zo'n keertje. Ja, dan wist dat eventjes. Dat is wel goed als dat de wijsheid Ja, signeert. toch? Het mooie oerlog in. Uit zijn keertje. Ik voel me zwier discrimineerd. Ja, dus op even, let op, we hebben een eigen jingletje. Let even hier, Ja. jongens. Even let op, let op. Ja, Praat bij de koffieautomaat. is dat mooi of net? Dat is mooi, hè? Dit is trouwens de stem van Harm Wijstra. Harm Wijstra. Komt de eerste al. Oh. Die zal de omroep verlitten. Ja, Harm hier. Harm Wijstra niet van. Harm hier. Ja, maar ik ben net. Want Nee. Harm die zal plaatjes draaien in Kwatten. Oh ja? Ja, Ja. Waar? Bij de omroep. Bij de omroep. Bij die. Sneur een beetje. op die plek. Oh, Ja, hier? ja, dat Hij is maakt het promotie. Dat wil Dit ik is in- gewoon dat de wil Ferry ik- de Haan van de omroep. Ja, precies. Ik wil hem dat in het kader van deze rubriek toch absoluut even mooi aan. Maar als je er komen wijzigingen aan en Harm die gaat dus voort. Ja. En dat betekent dat hij dan, hij geeft het oor dan bij de lokale RTV, omroep. NOF, ja, ja, met die dan wordt grote hij man. hoofdredacteur, dan wordt hij de grote man. Maar in de maand mei, dan vervangt hij Geert op de Snurte Midi. Dan gaat hij Zo is plaatjes het. draaien. Oké, nou hartstikke Lekker goed. man. Trouwens, Douwe Heringa, nog een Douwe Heringa, als je een hoe zit cape. Pak je het toch weer mooi, Geert? Nou, Hè? Ja, is er makelaar is het- is dit. Ja. Dat moest al even Ja. aan de slag, Geert Jelle. Hij werkt inderdaad. En hij wil en hij gaat richting het westen. Van Ja, Amsterdam wil hij heen. Rotterdam, toch? Nee, Amsterdam toch? Amsterdam, ja. Ja. Oké. Ja, daar is het een stuk goedkoper als Breda. Dat bedoel ik maar. Ja. Ja. Dus als dat even fors taxeren was, dat Ja, is het ja, verzoek. ja, ja. Tim Douwsma wordt voor de tweede keer huid. Is dat nog nice? Tim Douwsma Nou, nee, huid voor voor de mij tweede totaal keer. net. Ik ben nog net wat sjoren van deze rubriek trouwens. Nee. Maar dat kennen we mij lezen. Gaan we ook iets... Nee, ja, heeft ook nog wat zijn? Want dan heeft er niks zijn. Nou, ik zie van hem om bij de koffieautomaat. Ja. En Dobby Slet dus, sneur. Ja, ik wie dus bij Sparta Heerenveen. En ik jette dus... Ja, ik wist wel dat ik daarheen moest. Maar oude Manje wist ik pas van... Oh, dat is die wedstrijd begint pas om jongen uren. Dus ja, en ik wie kleer... Kwartier uur in. Zit in de auto, kwartier uur in. Tirolien? Ja, heb ik nog maar bij Lelystad. Dus toen moest ik nog een uur. Ik wie kwartier uur 12 thuis. Ja, dat al. Ja, nog een uur voetballen. Nou, die is alle woorden toch? Oh nee, dat... Oh, ik weet niet. Interviews en, Interviews, ja, dat trostjuren. is ook zo. Dan was ik- de Sparta naar de Dico naar de parkeerplak omheen. Ja, Ja, moest er jongen. omheen, Het is wat. die berg op. Ja. Maar daar in Rotterdam lust dus ik de sportcast. Als we toch hoe roddels gaan. Nou, Want oh dan ja? is het omsprutsen op parkeerplak. Ja, ik nog. Ja, Ja. toch. Ja, die alle jongen van die jonge jongens. Ik moest parkeren de auto's. Met al je Heerenveen supporters. En die zijn van... ik zou Geert Jelle de Vries die zit aan tafel. Dan luister je ze. Ja, zeker. Zeker. We hebben nog één laatste. Iris Kroes. Iris Kroes. Die werkt ook bij de omroep. Hè? Ja. Iris Kroes. Ja. Wat ik dan wel grappig vind. Want die is echt steeds maar... Hij staat de Omrin app. Bij van het... Die Die afval? Velverwerker. Ja, dat is op de telefoon. Zij is het Omrin gezicht app. van de Omrin app. Die heb ik net. Nee, dat is wel handig. In Dan dat weet je wanneer je, dan weet je wanneer je de container moet zetten, man. Ja. Oh, En, Dus, maar elke keer als ik Iris dat chico op redactie, dan denk ik om die GFT-container. Ik weet dat een... Iris is het gezicht van Omrin. ja, Ja. ja, ik ben niet Skinnegouten, daar hebben we hele horen regels. Dus, ja. Heeft er Ja, nog een ja. leuke roddel verder? Een roddel. Ja. Is er nog... Ik- Maar oorlog in, uit Ik zo'n ben, keertje. ik ben van de feiten, dus ik heb geen roddel. Nee? Had ze nog jet van Siep van de Ploeg? Siep van de van de kast. kast? Nee, Siep van de Ploeg. Heb je hem jet? Ja, maar dat is toch Siep van de kast? Nee, Siep van de Ploeg. Maar goed, dan doen we dat na Wieke. Want we moeten terug. Jongens, ik wie dus in Rotterdam bij Sparta Heerenveen. Leuke... Let eens. Ja, ik wil het dus. Heerenveen kreeg echt een lesje in effectiviteit. Hè? 4-0. Wat wie net daar het grootste verschil tussen Sparta en Heerenveen? Nou, ik vond wel een stukje vertrouwen wat Sparta uitstraalde. Ik bedoel, die voetbal net geweldig, maar er komt kongens en zit erin. Ja. En dat gebeurde voor jou een keer. Ja. Want ze voetbalden net super. Alleen die hebben wel, die hebben een goede periode achter de rug. En dan zit alles mooi. En dan zie je in die ploeg van, het komt wel goed. Ja. En dan komt het dik goed. valt. Boom. Ja, Ja. fantastische goal. Ja, ik maar bedoel, ja, je grappig. ziet gewoon horenkant bij Heerenveen. Hey, je spelers, ik voel Maus de oude onder tijd prima.
Ja, die wie nou, de koers zich net onderscheiden. De laatste goal met hoe heet het? Bogniewicz. Bogniewicz. Die slit hem toch echt. Oh, Dat vind ik toch een goede verdediger. Maar die mij een beetje het liep er tikken, nergens hoor. op. Het liep er nergens op. Nee. Nee. Is die film van Bambi en Stampetje voor het eerst op 10? Ja. Nou ja, wie Bambi on ijs. Echt. Ja, maar dan zit het even net mooi. En dan, ik goede spelers die wat normaal vestigheden binnen, ja, die liet het even afwitten. Ja. Dat wie het verschil tussen Sparta en Heerenveen. Want voetballend, ja, wie er een groot verschil? Nou, Wat ik voel net eigenlijk begreep wel is, mooi. want wat daar, maar het is 4-0 worden. Ja. Jereveen hier moeite bij het creëren van kansen. Het voetballend, om te zeggen, vond ik het net eens heel onaardig. Alleen ze kwamen net naar kansen. Ook omdat Sparta heel dicht op elkaar stier met de linies. Waarom liet je dan een speler als Al-Hash op de bank zetten? Als er iemand is die bij uitstek in staat is om kansen te creëren, die het heel technisch is het Rami Al-Hash. En die zit 90 minuten op de bank. Het contract van Rami Al-Hash is net verlengd. Dat had ik een reden. Ze zochten het gewoon net meer in hem zitten. Hij mooi omzien naar een andere club. Ja, maar Rami als je zo'n Al-Hash- speler nog op de bank zit, Sil Maar Jereveen spelen er wat verlitten. oors? Nou ja, Want ik vind dat er... En goed, dat is van oude boetekant, hè? Zou er wat oors wezen, want ik vind in potentie... zou je zo'n speler nooit fit wel moeten. Alleen nog het heel weinig kansen hoor. Al-Hash. Ja, Maar hij heeft vooral geen rendement. Dat is een beetje zijn probleem. ja oké, maar goed, dat hier Van Hooijdonk ik een heel tijd weinig rendement, dan zit ze er nou wel in. Ja. Aan de andere kant, bij alle trainers erbij. Hij is 22, 23. Hij rent al even mooi bij Jereveen. Als je nou op deze leeftijd, naar fjouwer hier, nog altijd net echt basisspeler binnen bij Jereveen, dan zult er echt wat aan de jongen mankeren. En Ja, net dat- alleen nog ja. Kees van Wonderen, maar ook bij Tobiassen en ik bij Johnny Jansen. En daarvoor wie hij nooit eerste keus. Dus ja, Nee, dus zorgen al daarom die zeg trainers ik- het dan verkeerd? Er zal wel wat oors wezen. Ja. Onder bal is het een hele goede voetballer, maar zonder bal, daar zit het probleem hem nevens Ja. mij in. Maar alsnog, je had zo'n jongen op de bank zitten en ik al mij die voort, Gittervoort na dit seizoen. Je hebt hem nou toch, dus je kan hem broeken, je kan hem inzetten. Nou, het is wel een jongen die het zwaar van creativiteit. Nou ja, Alleen en dat hier weer nodig. Ja, nou is het wel zo dat Van Wonderen die hier van tevoren onjoen heeft. Sparta had een goede keeper, technisch vaardige boetespelers, fysiek sterke spits, scorend vermogen. Vooral die van Krooi vind ik echt gewoon heel erg sterk. Maar hij zou vooral... Wat zei je dus? Klinkt Ja, Steen Vuvde, Ja, dus maar wat dat vooral dan echt- Dit is belangrijk. een beetje dit hier, joh. Ja. Dit is een hier met alles slaggert. Bij Sparta. Ja. Ik praat er naar Oudin, praat ik met een echte Spartaan, een supporter. Hij zei, wij hebben dit jaar zoveel geluk. Als wij op de Titanic hadden gezeten, was hij niet gezonken. Nee, dat zei die Spartaan. Nou, dat is toch mooi. Maar vooral, ze hebben vooral een soort strijders in de ploeg. Dat zei Kees van Wonderen. Jongens die er ten koste van alles altijd verkeerd willen. En dat het Jereveen waarschijnlijk gewoon te min. Van die echte strijders. Hij ze eigenlijk nooit echt hoorn. Nee, maar waar staan die strijders meestal? Middenveld, Op toch? middenveld. En, dan, ja, en misschien de backs achterin. Heerenveen een matig middenveld. Ik vind Tahiri. Ik is vind geen het Heerenveen, als je en zijn een heel soort, en super middenveld het Heerenveen. Mhm. Echt een goed middenveld. Alleen goede spelers. Alleen nog wie moet je opstellen en in wat voor wedstrijden. Ja, daar is de trainer voor. Ik bedoel, hoe heet er, de Rugsboeten, die is toen over Rugsboeten. Olsen, Simon Olsen. Ik meer een middenvelder. Is het hek? En een hele goeie. Maar staat net op middenveld. Nee. En hoor je dat geen kritiek, hè? Want hij zal wel zien beweegredenen hebben om bepaalde jongens op te stellen. Maar als er al die jongens individueel bestuurst, vind ik het alle goede middenvelders. Ze hebben alle hun eigen kwaliteiten. Tahiri, ja, het misschien iets te min diepgang en wat te min passes naar voren. Maar technisch en in balbezit, in positiespel, heel goed. Haaien, heel goed. Nou, en dan hebben we nog die Alsen. En dan hebben we nog Halilovic op Van een bank. Amersfoort in de diepgang. En dan hebben we Halilovic op de bank. En dan hebben we nog Sarawi op links. Ja. Van Gert-Jan van Beek zei, veel te weinig rendement, kun je niks mee. Nou, maar dat vind ik wel wat te snel, of niet? Ja, zo'n dat moment is van hier, Beek, toch? heeft hij alleen nog maar assist zongen. 2 keer een assist. Zowel in AZ als in Volendam. Dus de winnen van Gert-Jan Verbeek hebben we wel geholpen. Nee, maar ik vind Zo Heerenveen fit voorin, ik vind die Sarawi een goeie. Ja, een geweldig voetballer. Maar Van Hooijdonk, ja, het nou een paar goals maken en dan skient het weer topclub dit, topclub dat. Ja, het Nee. is een hele beperkte voetballer. En uit vergelijking met Uldrikis, ik heb liever Uldrikis als Van Wat zei Hooijdonk. je nou, Geert? Ja, wat zei je als, van, Ja. Maar wacht even voor de zekerheid. Hè. Voetbal- Dan laat je een zeg op tafel. Hè. Ja. Maar van... Ik moet even op mijn inwerkje letten. Maar Van Hooijdonk het 13 doelpunten maken. Ja. En 3 keer in de beker.
kom je op 16. Ja. Ulrikes, help me even jongens. Hoeveel goals heeft Ulrikes? Inclusief beker of zonder? Inclusief beker? 0. 0. Nul. Ja, en toch is er 3 klassen beter als voetballer als Van Hooydonk. Maar, met wel maar bij. Ja. Want, wat met spits dwan? Scoren. Die moet scoren. Hij moet scoren. Dus, en dat doet er net. Dus ja, dan is het dus geen goede spits. Maar voetballend, jongen, ik vind het echt een goede voetballer. Ja, maar ik stel de vraag nog een keer. Ja. Van Hooijdonk of Ulrikes? Ik zou Ulrikes wel eens bij Heerenveen in de spits zien willen. Oké, nou ja, goed. Gaat Hij, net gebeuren, maar... Het contract van Ulrike is erin terug. Hè? Dat, dus die is Takamir in principe nog bij Cambuur. KKD, kan hij daaruit groeien tot het spitse fenomeen? Voetballend wel, alleen nog die jongen die zit hem zelf in het paard, want die kan geen goal zien. En als dat moment geweest is, dat hoop ik echt van hem, dan kan het van Cambuur echt een topper worden. Hij wie voor het niet toch goed. En toen kreeg hij wel een soort bal van de linkerkant. Onder oren van Issa Kalon. Ja, die mis je dus nou. Ze spelen nou natuurlijk ik 4 van de goal af. Van, Spelen heel hard van de goal. van Het is net zo dat hij geen kansen kregen had dit seizoen. Nee, hij had ze mist. Ja. Hij had gewoon onder de kansen gewoon. En die, hier die dat beslissen kennen. ja, maar toen voetbalde er wel goed. Ja. Wel goed. Dat- Maar Visto, Maar- nog even waarom op Jereveen. Want Visto, Jereveen is defensief kwetsbaar. Nou, tot Juster net heel erg. Maar Juster wel. Of jij Juster, wanneer wie het? Ja. Ja. Snoin. Sneun. Sneun. Nee, Sneu. Ja, dan weet je Snijnthuis. Snijnthuis. Ja, dat Toen is- winnen ze heel kwetsbaar. Terwijl ik de rest van het seizoen, en zeker in het begin, maar Van Wonderen als trainer, die zei van we beginnen hier, het slot gaat Ja, erop. maar dat wie nog in de tiert van de 4 verdedigers. Ja, maar dat- en dat mooi spelen met Noppert 4 man achterop, en hè? mooi Sven van Beek. En dat ben echt van die mannetjesputters, die binden nou net meer. Nee. Ik vind nou echt, ik vind ze defensief kwetsbaar. Want die eerste serie, nee, toen winnen ze het, stiert als een hoers. In de eerste 4 wedstrijden hielden ze in het chin doelpunt. Op het moment dat ze het in Ajax moesten, toen kregen ze gelijk 4 chin. Maar nou, 4 in Sparta. AZ heeft een heel soort kansen, heeft een fortune. Uiteindelijk wordt het dan nog voor de helft waren wij in. Maar Sparta hier gewoon echt een paar hele goede mogelijkheden. Kan vooral terug het goede optreden van Xavier Maus. Maar dan nog, jongens, ze krijgen echt wel vaak een soort doelpunten in. Hè? En dan denk je denkt dat je het onder controle hebt. En dan komt er in één keer een lange bal. Laten we even jaren naar je Kees van Wonderen, de trainer van Jereveen. Ik ben teleurgesteld over het feit dat we in sommige wedstrijden, dat was even weg en dat is nu weer terug, dat je te veel goals tegenkrijgt op onnodige manier eigenlijk. Dat iets wat helemaal niet gevaarlijk lijkt in één keer leidt tot een goal. Daar ben je teleurgesteld op, maar niet over hoe we hier naartoe zijn gekomen, het plan wat we hadden, hoe we dat in willen vullen. Hè. Dus dat zag er best aardig uit, alleen... daar moet een stuk overtuiging bij. Een stuk gif moet daarin zitten in zo'n wedstrijd. Om dat om te kunnen zetten in daadkracht. Wat we bijvoorbeeld bij AZ wel hadden. Hoe je daar begint en hoe je die goal maakt. En in heel veel wedstrijden wel. Maar dat hadden we vandaag niet. En uiteraard kan dat, want je bent niet allemaal machines. Maar je moet er wel van leren. Dit is wat je nodig hebt om uiteindelijk dit soort wedstrijden ook naar een goed resultaat te brengen. Nou, dat zei Kees van Wonderen. Die heel specifiek hoe die wedstrijd in Sparta. Maar als Jereveen Saar voetbalt als ze in de play-offs, als ze het oude week indienen, dan hebben ze niks te zien in de play-offs. Nee, maar goed. Wedstrijden op zich. Ja, finales. Ja, en Arno Sjuggenay, het hele Nederlandse voetbal, die ene week in de oren net. Ik bedoel, Ajax is heel matig. AZ, die ene week, dan denk je van nou, die hin kampioen worden met dit hier. En de andere week denk je van ja, het is maar middenmotor. Het gaat gewoon heel erg heen en weer. Dus, en dat is maar die play-offs, ik zei. Ja. Je kent samen goed van. Maar zou er dan voor pleitje om misschien tijdens de play-offs, in heel in uitwedstrijden, want dan hoe je het publiek ook net vermaakt, want dat is het uitpubliek, om dan in die uitwedstrijden maar 4 verdedigers te voetballen. Nou, ik denk dat ze daar zeker hoe nooit denken. Alleen dat had ik natuurlijk maar de popjes te maken. Wie binnen beschikbaar? Ik bedoel, Van Beek is toen er de wieën, toen zei iedereen van nou prima. Maar nu het er net is, zei ze van goh, hij wie wel heel goed. Ja. Maar ja, je zou nou dus dan komt Jeffrey Bruma erbij. Dan heb je dus Van Ottelen, Bogniewicz en Bruma. En dan heb je op de zijkant Van Ewijk aan de rechterkant en Mats Keulen aan de linkerkant. Alleen nog in de uitwedstrijden. En thuis zouden ze dan bijvoorbeeld wel gewoon amusement bieden kinderen met jou het rijden. Ja, het zou nou denk ik dat amusement dat in de play-offs van minder belang is.
Geen om mijn pegels, jongens. Ja, en dan denk ik dat die extra verdediger misschien wel een hele logische en plausibele keuze wezen kan, ja. Ja. Als je het houdt over het middenveld van Heerenveen, is hetgene wat Heerenveen mist daar net gewoon een auspoetser opzij, een type Marten de Roon die het misschien voetballend ietsje minder is, maar die het wel, het smarige werk. Dat maakt haaien dan van. Ja, maar ik vraag me in hoeverre haaien daar geschikt voor is. Haaien net zo'n type daar nodig die het gewoon, bijvoorbeeld die hoeft hem echt net druk te maken mij opbouwen of iets, die moet gewoon zo gauw mogelijk de bal inleveren dat hem had, maar die gewoon zijn paard is geen feit en een ding oplost ik voor ploegenoten, want zo'n type, dat had Heerenveen nevens mij nou net, want dat is Haaien ik net. Haaien is een volle meer een voetballer. Had Heerenveen ooit wel zo'n type gewoon? Is dat een type Maarten de Roon? Maarten de Jong. Maarten de Jong. Ja. Geef we een heel lang weer om. Ja. Wie voor die dan hoor? Ja, Maarten de Jong wel. Ja, Maarten de Roon het voetbal is ik wat oors worden. Dat wien, vooral Maarten de Jong, dat wie een jongen, die moest op middenveld heel in het begin de onval van het zinstander eruit halen. En het voetbal is sindswurg dat je machinaal onvallen en ik machinaal heel snel weer om. Ja. En dan moet je gewoon goed in de positie staan. En als je nou zegt hoe die goals komen, ja, dan kan je wel op middenveld nog een bieter erbij hebben, maar dat houdt die goals net zien. Want die goals zat hij nou voelen. Die ene bal van die donkere jongen die hem in de kwarte hoek zit. Ja, dat is gewoon verdedigend, ben je gewoon net scherp genoeg. En die laatste goal, ik maar Bogniewicz, dat weer schandalig. Ja, nou ja, dat komt die jongen een keer. Maar ik neem aan dat het na een week net weg gebeurt. Nee, en dat vind ik het niks te maken met een jongen op middenveld. Ik ben wel ver van Haaien. Ik zie net dat Haaien eruit maakt, want alleen nog het is misschien een oortype als dat je, wollen om ervoor te zwagen dat je minder kwetsbaar binnen verdedigend jongen. En als je 4-3 was spelen, hoe dat net, want dan had je een verdediger extra. Maar als je maar voor jou verdieren spelen, van Keulet en van Ewijk de backspinnen, die het onvallend steen, ja, dat is zo'n type, zo denk ik net meer steen. Ja. Dat we toch over Van Ewijk hebben. Van Ewijk die zou dan misschien wel in de belangstelling steen van PSV. PSV had er dan 4-6 miljoen euro voor. Maar Sambo, die komt uit de jeugdopleiding van PSV, is nou verhierd. Cambuur hier met op een korrel, hè? Sambo. Ja. Speelt dus nou bij Sparta. Die Sambo, die spelen echt een hele goede wedstrijd. Dan denk ik van, ja, waarom zou PSV dan al die miljoen nog uitgaan voor een Milan van Ewijk? Voor een verdediger. Voor een verdediger. Die geen eigen hoes heeft. Nou ja, eigenlijk is het Sambo. En die kan dus nou ervaring opdwan bij Sparta. Nou, die willen gewoon misschien wel vierde. Ze staan al vierde. Ja. Maar Arjen, dan moest het businessplan van Heerenveen nog net omgooien. Nee, sorry. Want het Ferry er weer een taak bij. Ik zoek geen goede technisch manager wezen. Nee, ik bedoel... Nou, PSV zoen je hem dat nog wat van. Ja, ik bedoel, als je het PSV die jongen keepje wil voor 6 miljoen, dan, nou ja, dat zou voor Heerenveen net verkeerd wezen. En dat ze dan Sambo een ier verhieren on Heerenveen. Nou, keepje dan. Maar 6 miljoen plus Sambo. Die insteek is begrijpelijk. Alleen nog wist ik hoe het werkt bij een club als PSV en sowieso in het voetbal. Als PSV een jongen keept voor 5-6 miljoen, dan krijgt hij de kans en dan speelt het er. En een jongen uit de jeugd, die moet heel goed wezen voordat er daar ver staat. Daar hebben ze niks van jong, die staat gewoon achter. En als je in je keepie voor 6 miljoen, ja, maar die moet spelen. Ja. Dus als PSV hem keept, dan kan Sambo wel naar Heerenveen, want dan krijgt hij daar geen kans meer. Zo is het. Iets oors nog, jongens. Want Emmanuel Ebiede, Geert, kist u die nog? Zeker. Die is verstoren op zo'n 40-jarige leeftijd. Zo'n 40 jaar. Ja, we zien de les nog in mooi Gertjan Verbeek om deze tafel. Die hier wel nog anekdotes over Ebiede en zijn riebewijs. Ja, riebewijs en vooral het theoretische gedeelte daarvan. Ja, dat heb ik lezen, ja. Hij is zo'n 40 van de 50 fout. Ja, fout. En toen die blikken dat hij analfabeet weer. Ja. En toen is Fappe de Haan maar hem zitten gegaan. Het toch hellen. Uiteindelijk wel. Hij allereerste stond hij naar Joop Heijden. Hij woonde naar Joop Heijden en toen zei Joop, want hij hier een fiets. Hij zei, Joop, ik wil een auto hebben. Nou, zei Joop Heijden, dat kan wel, maar dat was wel een riebewijs. Ja, no problem. Nee, hij zei, nou, dat is wel een probleem, maar het is wel een riebewijs, Helly. Toen is hij naar Nigeria tegen. Ja. Toen kwam hij weer waarom, maar een riebewijs. Hij zei, Joop, ik heb een riebewijs. Maar dat is heel groot, met hele grote zwarte letters. Not allowed to drive in Nigeria. Nou. En uiteindelijk, toen ben hij voor theorie gegaan. Ja. En volgens mij weet ik net zo dat hij in de eerste instantie dat theorie-examen, wat weer zo'n multiple choice verhaal, dat hij dat precies zou invullen zoals hij het met Fappe oefenen hier. Het weer alleen nog horen vragen. Oh ja. Dus hij, en toen hij wie wel toek. Maar Fappe dacht van, hoe kind het nou? Safvolle flaters, dan heb ik al die weken mijn monnik geweest. Ja. Maar goed, hij wie dus analfabeet. En hij hier gewoon onthouden van Ian is ja
2 is nee. Nou ja, goed. Maar ja, het is wel triest dat ze... Maar wel heel triest, zo'n 40 hier. En dan ik weer... want die jongen die hier natuurlijk... Daar kleefde ik wel wat om. Want hij had in de gevangen zitten, hè? Ja, hij is beschuldigd ooit dat hij een 15-jarige famke verkracht had. Zo. In België. In België. Ja. Werd hij van vrijsprutsen is overigens. Maar die jongen die had een maand in de gevangenis zitten. Die hier hele... En dat wie in die tijd dat in België al die, bijna, ik zou gaan zeggen, skipsladingen vol Afrikaanse voetballers maar inbracht werden. Hè? Ja. En dan misschien waar kinderen wat. En die horen we. En die werden in armslastige situaties huisvesten. Dat was verschrikkelijk. Ja. Nou, hoe komt hem dit? En bij Heerenveen, hij kon wel vrek. Hij kon goed voetballen. Ja, hij hier nog Mankpa zit erbij en Onwoezere Wieken. Die kreeg nooit die tijd, hè? Ja, toen zit ik bij Cambuur. Toen zit het bij Cambuur, ja. Ja, want Heerenveen had natuurlijk een paar van die periodes. Gewoon Scandinaviërs, Nigeriaan, Roemenen met Konstantinovici en Gusatu. Nou, wat hebben we hier nog meer gewoon? Ja. Nou ja, goed. Braziliaan hebben we ook nog gewoon. Nou ja. Ik nog, ja. Ja, jongens. Alle werelddeel mee voorbij komen. Ja, ik weer voorbij komen. Maar het triest verhaal van EBA. Heel triest verhaal. Heel triest verhaal. Ja. Jongens, ik heb nog een paar keuzes daar eindbesluit. Alleen nog van Geert Jelle. De mast kiezen en we komen er net op weerom. Ja? Ben je er klaar voor? Dat is wel een risicootje natuurlijk. Mag ik passen? Nee. Mag net passen. Komt de eerste. Ulrikes of Sidney van Hooijdonk? Ik ken er net hoe Ruud. Maar... Ja, dat snap je net, hè? Nee, ik snap er niks van. Nee. Maar goed. Maar ik ben fan van Ulrikes. Ulrikes. Hij scoort net. Ulrikes. Jammer. Dat is voor de niet scorende Ulrikes. Ja. Dan Kees Rozemond of Ferry de Haan? We kijken naar de toekomst. Ferry de Haan. Ferry de Haan. George Ulte, ja of nee? Ja. Ja. En de laatste. Serge of opbouwen? Altijd opbouwen. Altijd opbouwen. Ja, mooi jongens, mooi. Dankjewel voor die komst naar de studio. Geert Jelle. Bedankt voor deze mooie... dat is limited edition. Ja, dus ik heb even zoen. We zijn er hartstikke heen, jongens. Dus het is nou echt limited edition. Oei. En deze dan, de bronzen weet je, mok? dat is misschien wel. We hebben een bronzen mok. Dat komt omdat wij een zeer succes... Ja, die heeft ook net, sorry. Dat is nog... Dit is een special edition is dit. Die me nog net opvallen. Maar nou, is het maar de modale uitviering van het mokje. Ja. Nee, wij zitten nou 40.000 joggers. 40.000. Daarmee ben wij het vlaggenskip Friesland Youth nog krek net voorbij. Maar we zitten zo op de hielen. Komen wij op 44, dan wordt het zilver. En ben we Friesland Youth voorbij, dan krijgen we gouden mokken. Geweldig. Trouwens, tot slot, omdat ik per weekend op vakantie ga en je dan net wijzen, kan nog even een statement maken. Ja. Want die 40.000 is vanzelfs prachtig. Maar het nostalgische programma met een proto live muziek op tweede peerskadai, mooi weer die tijd, scoorde ik 40.000 kijkers. Alsjeblieft. Nou, dan mag je die mok ik horen. Ja, Weet je wat? Dan mag je die mok horen. Maar je ook eerst op vakantie? Ja. En Cambuur komt nou in de... Ja, ik denk die ellende die leer ik eens even aan jongere collega's. Ik heb Cambuur zo vaak degradeerd, jongen, dat al je verbaalbuggelieren matten. Het is wel klaar. Dat betekent gedegradeerd, toch? Dat betekent gedegradeerd. Ervaringsdeskundige gewoon deze tafel. Ja. Heeft nog tips voor mij? Hij promoveert. Wist ik wel promoveerd? Ja. Ooit een keer, Geert Jelle wist nog met die beroemde redekatie NAC. Ja. Door Rijderstal Cambuur. Ja, en dat waren heel slecht ontvangen. Bij een aantal mensen. Want er waren inderdaad zijn van een geweldige overtreding. Ja, geweldig. Maar help eens even, jongens, ik weet het niet meer. NAC uit. En die wedstrijd wonnen wij. Maar dat ging net zo makkelijk. Maar op een gegeven moment kwam hij een gevaarlijk terug. En ik die het heel netjes. De zeggen, ja, zo voetbal wie ik net. Maar toen al even. Ja. En ik kreeg een soort complimenten van Hilse meisjes. Maar dat wie ik een Hilse meisje niet zijn wat best ook gemeend. Ja. Maar dat we wel uiteindelijk het punt dat we zijn van nou degraderen we net meer. Die 3 punten niet hinden en toen weer het kleer. Ja. Oké. Ja. Nou goed, ook is je bent wel degradeerd. Net dat hier. Nee, dat hier net. Nee. Maar ook is dus wel op vakantie. Dat was nog 1 keer een wedstrijd van Cambuur. Dat is de laatste, dat is Cambuur RKC. Ja, op eerste Pinksterdag. Tinksto dat die wedstrijd nog ergens om gaat? Nee, dat denk ik absoluut niet. Oké. Nee. En ik ging er ook van u dat collega Faber dan alle reacties wel die had in de weekend ervoor. Dus ik ging zitten, doe verslag van die wedstrijd. En richt mij op tweede Pinksterdag, Bondspartij Keertsen. Hakken me toch weer in. Toch weer Keertsen. Jongens, breng mij toch allerlaatste. Wat vonden we van de nieuwe rubriek? Koffie fantastisch. bij de koffieautomaat.
Maar, daar is een betaald, dus geweldig. Juist. Ja. Mag nog wat op gong komen, maar we hebben natuurlijk wel... meestal ben toch benieuwd wat er mijn Siep... Welke Siep? Van de ploeg. Siep van de kast. Nee, van de ploeg. Of is Siep van de ploeg? Siep van de kast. Nee, van de ploeg. Siep van de volgende weekend. Dat doen we na je weekend. Nogmaals, 10 gedanken. Geert Jelle. Ons na je weekend bij een nieuwe Sportcast. Dag.